Michiel. Ja, er is dus een origineel, Stef, zonder beat, zeg maar. Maar ja, ik ben benieuwd. Wat jij, want ik denk, jij zegt Kraftwerk, maar komt er iets uit de computer? Nou, ik wist dus eerst niet, Giel, dat het een origineel was. Nee, dat zei onze drummer. Ja, precies, oké. En dat is een of ander volkachtig dingetje. Maar... Ja, het is dat zonder maar beat. Maar we gaan hem anders aan. Nee, precies, oké. Stef Bos, Prayer in C, live. Kijk, de zon breekt door de wolken en het licht valt naar beneden. Het is tijd om te gaan leven. Zie de waanzin in de wereld en de stuk geschoten steden. Tijd om te gaan leven. Tijd om te gaan leven. Want op een dag dan ben je grijs en je wordt wat je verzwijgt. Ik ben je al vergeten. Ik heb lang genoeg gewacht en weet nog steeds niet wie je was. Tijd om te gaan leven. Tijd om te gaan leven. En kijk, ik laat mezelf vallen in het weergaloze niets. En ik rij met losse handen op een geel geverfde fiets. En ik ga met windkracht 7 zonder jas aan door de regen. Drink het water van de hemel. De smaak van het vergeten. Seizoenen. Ik ben je al vergeten. Zie twee namen in een boom, ik kan ze bijna niet meer lezen. Het is tijd om te gaan leven. Tijd om te gaan leven. Ik zie de leegte in de ogen van degene die niet dromen. Het is tijd om te gaan leven. En deze woorden zijn de sporen van een geweest verleden. Ik ben je al vergeten. Er is tijd om te gaan leven. Ik ben je al vergeten. Het wordt tijd om te gaan leven. Tijd om te gaan leven. Bijna overgeven. Yeah. Dat is nog eens een hertaling van Optima Forma. Jongen. Stef Bos, wat een fijne stem. En wat een ja, virtuoos natuurlijk met teksten, taal. Fantastisch. Mooie, waanzinnige wereldwijdsalbum. En dit was dus Prayer in C, maar dan Stef Bos. Even kijken, ik vind het te gek. Oh mijn god, wat gaaf zeg, ik zeg uitbrengen. Bam, wat heeft hij toch een heerlijke stem. Ik was vergeten dat Stef Bos zo'n koning was. De onvervalste Stef Bos, heerlijk. Gaaf, supermooi, kleinkunstenaar, waanzinnig gedaan. Kek nummer, super wauw. Wauw, vet, te gek, uitbrengen. Die stem maakt je dag positief. Hier is met iemand een brute verkrachting van een prachtige plaat. Oh, die vindt het echt niks, oké. Okay. Ontzettend gaaf, hertaald door de Bosmeister. Uitbrengen, ja, echt. Heel erg mooi, Stef. Heel erg. En ik wil die vraag toch stellen. Dat zal vaak zo zijn. Maar ja, goed, je staat ook elke dag in het theater. Waarschijnlijk doe je er iets mee. Maar we weten allemaal, er is nieuws geweest dat afgelopen zomer jouw vader is ontvallen. Is het dan veel moeilijker? Kijk, ik kan papa niet meer horen sinds mijn vader is overleden. Nee, dat heb ik een beetje voor gesteld. Ja, dat begrijp ik helemaal. Ja, hoe is het dan nu voor jou om hem... Of heb je hem nooit meer gedaan? Jawel, ik speel hem nu. En eigenlijk heel bewust, omdat ik 2 weken nadat hij overleden was... moest in Amstelveen spelen op een festival. En ik speelde het. En het nummer werd opeens 10 keer lichter. Oh, lichter juist? Ja, ongelooflijk. Oh.
En dat is een hele andere versie ook. Ik zeg tegen de jongens, ik weet niet wat ik ga doen. Ik ga hem nu spelen en ik kijk wel wat er gebeurt. En opeens werd dat nummer licht. Want ik zag hem opeens dichterbij komen. Dus wat een zaligheid. Oké. Nou, mooi. Top. Ja,